Kunt u een mop vertellen? Oh jee, zomaar spontaan een mop vertellen. Nou, die is wel knap lastig. Bent u zenuwachtig voor de verkiezingen? Ja. Waar bent u het meest zenuwachtig voor? Kijk, er zitten heel veel dingen die best wel spannend zijn. Eigenlijk moet je dit zien als een hele belangrijke grote wedstrijd. Kun je, zoals je dat bij sport ook wel eens hebt, dat je denkt van nou moet het gebeuren. Nou, zo voelt het hier eigenlijk ook wel een beetje. Je bent heel veel op televisie en dan moet je gaan debatteren met elkaar, gaan discussiëren met elkaar. Nou, dat zijn best spannende dingen. En ja, dan, daarna komt de grote dag. Hoeveel zetels haal je? Ga je winnen? Dat is best spannend. U heeft ook dochters. En wat vinden uw dochters ervan dat u in de politiek zit? Leuk en spannend. Ja? Ja. Ze vinden het sowieso wel heel bijzonder dat zoveel mensen mij natuurlijk kennen op straat. Ja. Een bekende Nederlander bent. Ja. Aan de andere kant vind ik het ook wel spannend, want je bent wel heel veel weg. Het is altijd druk. En soms vinden ze dat dan weer even niet leuk. Dan zeggen ze, ja, pap, kun je vanavond, vind je het leuk om vanavond even bij ons spelletjes te doen? Zo. Ja. Ja, sorry, ik moet naar Groningen. Ja. Alweer? Ja, sorry. Ja. Nou, dat snappen ze dan wel, maar ja, ze vinden het best wel spannend. Ja, en geven ze u dan ook wel eens advies in of. De politiek? Nou en of. Hé, hey, pap, ik zag je op televisie. Waarom heb je niet eventjes een borstel door je haar gehaald? Dat zag echt niet uit, hoor. Ja, let er nou eens op. Ja, dat krijg je, ja. Maar meestal zijn ze wel heel trots. Dat vind ik wel leuk. En was u vroeger dan ook goed op school? Nee. Wat was uw laagste cijfer? Oh, ik heb ook wel heel wat onvoldoendes gehaald, hoor. Ja, weet je, ik kon het eigenlijk wel allemaal, maar ik had zoveel andere interesses. Ja. En, interesse in de politiek. Ja, ook. Ja, bijvoorbeeld. En dan vond ik andere dingen op dat moment even belangrijker dan leren om een proefwerk. Dus heel vaak moest ik wel weer een eindsprintje maken om weer voldoende goede cijfers te halen. En heeft u dan ook katten kwaad uitgehaald vroeger? Oh, dat zijn wel de stoute vragen dit, hoor. Ja. Eigenlijk was iedere puber of jongen wat gedaan heeft, of nou belletje trekken is of in een keer heel hard naar een auto wijzen van naar een band en dan stopte ze. Wat is er aan de hand? Ik zei, nou, wiel draaide net, nu staat hij stil. En dan weglopen. Ja, dat zijn van die grapjes die doet iedereen wel, denk ik. Wat moeten wij weten over de SP? Nou, sowieso dat die bestaat. Dus dat jullie hier komen vind ik al heel tof. Maar ik denk dat wij het allerbelangrijkste standpunten van onze partij is dat wij vinden dat iedereen die in Nederland woont, leeft, werkt, gelijke kansen moet hebben om mee te doen. Ik vind echt dat wij alles op alles moeten zetten. Dat het inkomen van mensen in ieder geval zo hoog is dat niemand hier in armoede moet opgroeien. En hetzelfde geldt ook voor ook een hele belangrijke. Als mensen naar de dokter moeten, dan moet dat niet uitmaken of je een dikke portemonnee hebt, ja of nee. En dat is nu wel, met eigen risico betalen wat mensen niet kunnen. Dat kan echt niet. Nou, dat zijn wel twee hele belangrijke dingen voor ons. Vindt u ook dat kinderen mogen stemmen? Nou, ik denk dat het heel goed is dat kinderen vooral ook heel veel meedenken, meepraten, laten zien wat ze er eigenlijk van vinden. Ik vind met 18 jaar stemmen vind ik een prima. Dan heb je zoveel meegemaakt in het leven dat je ook denk ik wel heel goed een afweging maakt van wat is van groot belang. Maar zoals jullie doen, de interesse kweken en kinderen al laten merken wat het is. Naar de Tweede Kamer gaan, naar Den Haag komen. Om te zorgen dat je er ook alles vanaf weet. Daar kun je niet vroeg genoeg mee beginnen. Heeft u ook nog tijd naast uw werk voor hobby's? Heeft u hobby's? Ja, zeker. Ik hou van sporten. En zeker de laatste tijd probeer ik dat ook zoveel mogelijk te doen. Omdat we in dit vak ook heel veel zitten. En dan moet je ook oppassen dat je niet alleen maar zit. Dus ik ga naar de sportschool 2-3 keer per week. Ik probeer af en toe nog te voetballen of te tennissen. Mm-hmm. En ik hou heel erg van muziek. Allee. Ik heb een saxofoon. Ik kan er helaas nou in deze drukte veel te weinig op spelen. Maar muziek vind ik geweldig. Het verbindt mensen. Iedereen wordt vrolijk van muziek. Of als je verdrietig bent, dan zet je ook muziek op. Dus muziek is heel belangrijk. Ja, en wat is dan uw lievelingsnummer? Nou, niet schrikken nou, hè. Ik hou heel erg van hardrockmuziek. Dus echt, hoe harder, hoe ruiger, hoe mooier ik het vind. Speelt u ook wel eens spelletjes op je telefoon? Op mijn telefoon? Nee. Nee, ik kijk wel veel op mijn telefoon, maar dat is omdat tegenwoordig bel je er niet alleen. Dus op mijn computer, het is mijn e-mails komen er binnen. Het laatste nieuws staat er allemaal op. Maar spelletjes heb ik ook geen tijd voor. Houdt u van grapjes? Kunt u hem op vertellen?
Oh jee, zomaar spontaan een mop vertellen. Nou, die is wel knap lastig. Vroeger hadden we vaak van die grappen die... het is groen en het komt van de sneeuwhelling af. De skiwi. Ja. Dat soort dingen. Het is oranje, maar ik weet het niet zeker. Een machinesappel. Wilt u misschien een snap selfie met ons maken? Tuurlijk. Ja? Okay. Zeker. Wat voor filter wilt u? Weet u wat dat is? Maar kies jij maar. Kies jij maar. Nou, ik vind zelf deze heel leuk. Dat is een kroontje. Oh, ja. Ja. Ja, oh. En weet je wat zo leuk is? Dat is een band die ik ook live gezien heb. Echt? Ja, dit is namelijk Kiss. Oh, dat ken ik. Ik wel. Dat is een hardrockband. Hij is de bassist en de zanger. En dat ziet er wel heel leuk uit. Grappig. Leuk. Mag ik jullie ook nog een vraag stellen? Ja, tuurlijk. Vonden jullie dit spannend? Ja, wel een beetje. Ik vond het wel een beetje spannend. Ja, ik vind het wel heel knap. Dus... topprestatie geleverd. Ja, dankjewel. Dus als je nou later nog steeds niet weet wat je wil worden, volgens mij zitten hier twee topjournalisten straks. Ja.